Mountainbiken wordt alsmaar populairder. Velo Solutions is toonaangevend als het gaat om de aanleg van pumptracks en mountainbike routes in binnen- en buitenland. Mooie voorbeelden zijn de mountainbike-route in Lelystad en de diverse bikeparks en floatrails in de Zwitserse Alpen. We zijn vandaag bij de opening van de Wheeler Experience in Roosendaal en naast mij staat Tim Smit. Kun je wat meer vertellen over deze mountainbikebaan? Het mooie aan deze mountainbike-route is dat er niveauverschil is aangebracht. Dus zowel een absolute beginner als iemand die regelmatig in de Alpen fietst, die kan hier eigenlijk terecht. Dat niveauverschil dat zie je terug in de routebordjes zoals we die hebben aangebracht. Bij de Wheeler Experience in Roosendaal vind je deze nieuwe mountainbike trail, waar je op verschillende routes rotsblokken en houten hindernissen tegenkomt. De baan, ontworpen en aangelegd door Velo Solutions, is gratis toegankelijk en bedoeld voor zowel de onervaren als gevorderde mountainbiker. Zullen we een rondje lopen? Ja, is goed. Laten we dat doen. We lopen nu over de track. Ik zie een aantal rotsen. Dat zal de Rock Garden zijn. Ja, dat heb je inderdaad goed gezien. Dit is de Rock Garden. En ja, dat is echt wel een hele vette uitdaging voor de mountainbikers. Ja, je ziet het zwarte bordje al, dus het is echt voor de experts. En hoe was het om te bouwen? Is dat ook een uitdaging? Ja, bouwen is eigenlijk ook wel een uitdaging, want die rotsen zijn super zwaar en die tillen we allemaal letterlijk met de hand op zijn plek. Als je dat met machines zou doen, ja, dan liggen ze allemaal op één hoop en dan zit er totaal geen lijn in. En alleen op die manier krijg je echt goede flow en een goede lijn in zo'n rock garden. De trailbuilders van Velo Solutions zijn veelal zelf ook fietsers. Door die achtergrond hebben zij een goed inzicht in hoe een mountainbike trail het best ingepast kan worden in de omgeving en hoe er een juiste flow in komt. Ik zie hier een houten stellage. Wat is dit? Ja, klopt, dit is een North Shore. En het is eigenlijk een soort houten vlonderpad. En het is een extra leuke afwisselende hindernis voor de rijders. En het leuke is dat we ook hier weer een niveauverschil hebben aangebracht. Dus ja, we staan hier op de hoge. Maar als ik hier ga staan, dan heb je een wat makkelijker drop-off. En als je nou echt niet durft, dan kun je er altijd nog gewoon helemaal omheen fietsen. Dus zo is er voor elke rijder weer uitdaging. Ja, ik kan me voorstellen dat het een enorme uitdaging is qua bouw. Ja, dat is het zeker. Het is niet alleen lastig om gewoon een ontwerp te maken die voor elk soort rijder uitdaging biedt. Maar het is fysiek ook gewoon super zwaar. Ik bedoel, al die stenen die je hier ziet liggen en al dat hout is allemaal met de hand aangelegd. Dus ja, met machines doen we ook een hoop. Maar het meeste wat je hier ziet is allemaal letterlijk met de hand gelegd. De aanleg van een mountainbike route heeft een gemiddelde doorlooptijd van circa 3 maanden vanaf het ontwerp tot de oplevering. Waarom bouw je die mountainbikebanen eigenlijk? Ja, ik ben zelf dus echt fanatiek mountainbiker en er is niks moois dan in de Zwitserse Alpen of in de Ardennen gewoon echt vet fietsen. En die beleving die je in de berg hebt, die probeer ik eigenlijk naar Nederland te halen. Ja, qua weer is het in ieder geval nog wel heel Nederlands. Ja, het is inderdaad goed nat. En ik ben zelf een mooi weerfietser, dus wat mij betreft doen we een andere keer een rondje. En dan gaan we gewoon nu lekker koffie drinken. Ja, laten we dat doen.